Max en de Maximonsters, verteld door Maurice Zendak. Toen Max zijn wolfspakje aan had en kattenkwaad uithaalde, en nog meer kattenkwaad, riep zijn moeder: "Je bent een monster." En Max zei: "Ik vreet je op." Toen moest hij zonder eten naar bed. Diezelfde avond groeide er een bos in de kamer van Max. Het groeide en groeide. Tot de bladeren van de zoldering hingen en de muren de hele wereld werden. En de zee kwam aanrollen met een eigen boot voor Max. En hij wegzeilde door nacht en dag. Week uit, week in, bijna een jaar lang. Tot waar de Maximonsters wonen. En toen hij kwam waar de Maximonsters wonen, stootte hij zij een vreselijke gebrul uit en knarste met hun vreselijke tanden en rolden met hun vreselijke ogen en lieten hun vreselijke klauwen zien. Tot Max riep: "Koppen dicht!" En ze temden door hen allemaal recht in hun gele ogen te kijken zonder zelf één keer met zijn ogen te knipperen, zodat ze bang waren en zeiden dat hij de vreselijkste was van alle Maximonsters. En zij maakten hem koning van de Maximonsters. "En nu gaan we een wildfeest vieren," riep Max. "Afgelopen," riep Max en stuurde de Maximonsters zonder eten naar bed. En Max, de koning van alle Maximonsters, voelde zich eenzaam en wou ergens zijn waar iemand veel van hem hield. Heel veel. En er woei een geur van lekker eten om hem heen. Helemaal van de andere kant van de wereld. En Max had er geen zin meer in om koning te zijn van de Maximonsters. De Maximonsters schreeuwden: "Ga niet weg! We houden zo van jou. Je bent om op te eten." En Max zei nee. De Maximonsters stoten hem vreselijk gebrul uit en knarsten met hun vreselijke tanden en rolden met hun vreselijke ogen en lieten hun vreselijke klauwen zien. Maar Max stapte in zijn eigen bootje en wuifde naar hem. En zeilde terug, wel een jaar lang. Week in, week uit en een hele dag door. En de nacht in van zijn eigen kamer, waar hij zijn avondeten vond. En het was nog warm. Einde van het verhaal.